Extreme drukte joert in en omjouwt hinnen. Beziekers onder vleerbasis kunnen onder oren parkeren op de A31. Het stik snel dik tussen Ronriep en Marsum bij je vaart speciaal afzet. Voordat beziekers de bussen instappen, waren de tassen goed controleren. Om het middagsuur hinnen wie in alle parkeerplakken vol. De organisatie adviseerde mensen maar de bus of maar de trein naar jou te komen. We zijn met de trein gekomen uiteindelijk. We zijn in eerste instantie met de auto naar Wolvenga gereden en vanuit daar zijn we met de trein verder gegaan. En hoe ging het allemaal? Ja, bij ons eigenlijk wel goed. Het was niet druk of zo. Het laatste stukje bij Heerenveen of bij Leeuwarden zeiden ze wel dat het vrij druk was. Dus uiteindelijk hebben we ervoor gekozen om met de trein te gaan het laatste stuk. Ja, dus jullie waren eigenlijk van plan om eens door te rijden? In eerste instantie wel, maar via de social media kanalen konden we er eigenlijk al redelijk gauw achter komen dat het eigenlijk geen doen was. Kijk eens meneer. Dank u. Gaat zeker lukken. Nee, ze zijn wel streng aan het kijken, of niet? Ja, maar daar heb ik geen enkel probleem mee. Het lijkt me alleen maar extra veilig. Dus hartstikke mooi wat mij betreft. Ook al duurt het misschien wat langer allemaal. Nou ja, wat heeft het me gekost? Nog geen 5 minuten. Ik vind het goed. Hebben de mensen er ook begrip voor? Ja, dat is verschillend. De ene die heeft niet zoveel geduld als de ander, maar over het algemeen hebben we nog geen klachten gehad. En controleren jullie alle tassen? Alle tassen. Ja. En waar letten jullie op? Meestal op glaswerk. Dus op flesjes en op parfumflesjes, want het glas mag gewoon niet mee naar binnen. En ook op andere dingen misschien qua veiligheid? Ja, drugs en steekwapens waar gewoon geweld mee kan gepleegd worden.